Dit is Nyunsu Fusranang. Ronnie Brunswijk is woedend over Emmanuel Scheek, de president-commissaris van de Telecommunicatieautoriteit Suriname, TAS. Nu heb ik echt een probleem met hem. President Simons heeft zich in een lastige situatie geplaatst met de benoeming van Steve Meijer als niet-residerend ambassadeur in Israël. Volgens minister David Abiamofo van Natuurlijke Hulpbronnen in Suriname hebben politici van alle partijen belangen in de mijnbouwsector. Minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme, TCT, zegt dat de werkelijke schuld van de Surinaamse luchtvaartmaatschappij SLM veel hoger is dan eerder werd gedacht. VHP-assembleelid Mahinder Yogi heeft tijdens het begrotingsdebat 2026 de regering gevraagd om meer duidelijkheid over de gesprekken tussen president Jennifer Simons en de Guyanese president Irfaan Ali. NPS-parlementariër en vakbondsman Putini Atompai heeft een voorstel gedaan aan de regering om alle leerkrachten en aanverwante onderwijsmedewerkers een maandelijkse overbruggingstoelage van $5.000 Surinaamse dollar te geven. De tijdelijke reparaties aan de Van T. Hogerhuisstraat in Suriname krijgen veel kritiek. Minister Steven Tsang van Openbare Werken meldt dat er ongeveer $4 miljoen Surinaamse dollar is besteed aan noodwerkzaamheden, maar deze bieden weinig oplossingen. PL-assembleelid Bronto Somoharjo bekritiseerde het grondbeleid van de regering Santokki tijdens de behandeling van de wet staatsbegroting 2026. Hij wees op het feit dat VHP-bestuurders via stichtingen goedkoop grond hebben verkregen, soms voor minder dan $1.000. DNA-lid Mahinder Yogi heeft tijdens de begrotingsbehandeling de regering gevraagd om een standbeeld voor Eddie Jarab te plaatsen. Jarab wordt gezien als een pionier in de Surinaamse oliesector en heeft als directeur van Staatsolie van 1980 tot 2005 veel bijgedragen aan de groei van het bedrijf. Rohit Guptar, geboren in Suriname, heeft een inspirerend verhaal van een moeilijke jeugd naar een baan bij NASA. Hij groeide op in armoede, verhuisde naar de VS en was tijdelijk dakloos. Hij diende bij het Marinecorps, studeerde terwijl hij 3 kinderen opvoedde en werkt nu aan raketten bij NASA. Dit is Nyunsu Fusranang. Minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme, TCT, zegt dat de werkelijke schuld van de Surinaamse luchtvaartmaatschappij, SLM, veel hoger is dan eerder werd gedacht. Hij meldt dat de regering steeds een te positieve financiële situatie van de SLM te horen kreeg. De overheid moet binnenkort veel subsidies geven, maar er is geen duidelijk plan voor terugverdienen. Er wordt met een accountant gewerkt aan het vaststellen van de echte schuld, met een rapport dat in juli klaar zou moeten zijn. Landveld noemt geen bedragen vanwege een rechtszaak tegen de vorige directie. Ook wordt er samengewerkt met de huidige directie aan contractevaluaties en onderhandelingen met schuldeisers. Volgens minister David Abiamofo van Natuurlijke Hulpbronnen in Suriname hebben politici van alle partijen belangen in de mijnbouwsector. Hij benadrukt dat deze situatie soms ongezonde druk kan veroorzaken, maar dat het ministerie zich niet laat beïnvloeden door deze belangen bij het maken van beleid. Abiamofo vraagt al lange tijd om meer middelen om de kleinschalige goudsector te ordenen, maar heeft tot nu toe geen steun gekregen. Ook is er geen themavergadering over dit onderwerp gehouden. Hij kondigt aan dat de inventarisatie van de goudsector binnenkort begint, ondanks de moeilijkheden, zoals gevaarlijke omstandigheden in de jungle. Het team is bezig met voorbereidingen en apparatuur. Met de benoeming van Steve Meijer als niet-residerend ambassadeur in Israël heeft president Jennifer Simons zichzelf in een lastige situatie geplaatst. De vraag is of iemand met zijn omstreden verleden geschikt is om Suriname te vertegenwoordigen. Meijer heeft controversiële uitspraken gedaan en zijn eerdere benoeming werd stopgezet na beschuldigingen van aanranding. Ondanks dat er nooit een veroordeling kwam, blijft de zaak een schaduw over zijn naam werpen.
Siemens, die een zorgvuldig imago heeft, wordt bekritiseerd voor deze keuze, die twijfels oproept over haar beoordelingsvermogen. In Suriname zijn 3 politiemannen opgeroepen voor verhoor in een drugszaak die begin juni 2026 werd onderschept. Na de onderschepping zijn er ernstige onregelmatigheden ontdekt, waaronder een onbekende hoeveelheid verdwenen drugs. De politiemannen zijn in verzekering gesteld na overleg met het Openbaar Ministerie. Er is een lopend onderzoek en mogelijk volgen er meer aanhoudingen. De tijdelijke reparaties aan de Van het Hogerhuisstraat in Paramaribo krijgen veel kritiek. Minister Steven Tsang van Openbare Werken meldt dat er ongeveer 4 miljoen Surinaamse dollar is besteed aan noodwerkzaamheden, maar deze bieden weinig oplossingen. De weg verkeert in een zeer moeilijke staat nu. U kijkt naar die files. Gisteravond hebben we opdracht gekregen van de minister, door tussenkomst van meneer Moene, om te kijken of wij nog iets snel kunnen doen om het verkeer, die files, los te krijgen. Wij hebben toen met Baitali afgesproken dat wij elke dag zo'n 25 ton asfalt gaan afnemen. Zijn vandaag begonnen. De bedoeling is om provisorisch, niet zuiver technisch, dat zeg ik u, gelet op het weer, dat we toch nog proberen die kuilen op te vullen met asfalt, betonmengsel, om het verkeer los te krijgen. Wij mikken op de droge tijd om dan de grote aanpak te doen. Vandaag zijn we begonnen, vandaag is vrijdag. Ik denk wij gaan door, afhankelijk van het budget wat wij hebben, bij een asfaltmaatschappij, om te kijken dat wij tot donderdag, zeker tot donderdag, ziet u de diepe kuilen, om die diepe kuilen eerst op te vullen met beestkort en een laag asfalt te geven. Ik vraag de weggebruikers om ons niet uit te schelden wat je hier hoort, maar ons een beetje de mogelijkheid te geven dat wij een en ander kunnen doen, dat ze ook makkelijk over de weg kunnen gaan. Geef ons de ruimte tot donderdag en dan kunnen ze ook vrij rijden. Men zegt zoveel, hoor ik niet. Maar meneer, de asfaltmolen draaien 's avonds niet. En als ze toch willen draaien, zijn er extra kosten verbonden. Maar waar halen we dat geld? Dus landenautorijders, de bevolking een beetje meewerken. Dat is nog tot donderdag, vrijdag, dan kunnen ze vrij rijden. De weg gaat niet zuiver technisch aangepakt worden, maar provisorisch gaan we alle kuilen opvullen. De kritiek werd versterkt door een foto op Facebook waarop asfalt wordt aangebracht terwijl delen van de weg onder water staan. Deskundigen zeggen dat warm asfalt aanbrengen in diepe plassen zinloos is omdat het niet goed hecht en weer kapot gaat. Critics beschouwen de uitgaven als verspilling en pleiten voor een betere besteding van geld aan andere dringende problemen, zoals waterpompen en veilige wegen in Paramaribo. NPS-parlementariër en vakbondsman Putini Atompai heeft een voorstel gedaan aan de regering om alle leerkrachten en aanverwante onderwijsmedewerkers een maandelijkse overbruggingstoelage van $5.000 Surinaamse dollar te geven. Voorzitter, wat we niet hebben gehoord is hoeveel de leerkrachten eind van de maand extra in hun portemonnee zullen zien. Dat hebben we niet gehoord. En ik heb een concreet voorbeeld hier gedaan van. We kunnen niet meer op 10% van onze begroting zitten voor onderwijs. Het is onkant. We willen het beter hebben. Ik wil een concreet voorbeeld geven vanuit mijn deskundigheid als vakbondsman. En dat is dat we tenminste moeten proberen om die leerkrachten een overbruggingstoelage te geven. Al is het een $5.000 SRD, als je het berekent, komt het op $720.000 gemiddeld per jaar voor die leerkrachten.
We moeten dat geld kunnen ophoesten, want die mensen komen niet uit en ze moeten niet doodgaan. Aan de andere kant heeft president Simons op 17 juli gezegd dat het kabinet van de president een high-level office is en dat zij niet gaat besturen. Maar wat we zien is dat een brood project wordt gedaan vanuit het kabinet van de president. Voorzitter, via u aan de regering met een brood project naar onderwijs. En dan zien we ook 2,4 miljoen SRD, weer kabinet president voor sociale zaken, projecten, etc. Waarbij 400.000 SRD daarvan van Minhof is. Conform de gemaakte afspraken, ons sociaal contract, laat het naar Minhof gaan. Dank u wel. Atompai stelt dat 10% van de begroting voor onderwijs te laag is en dat leerkrachten een belangrijke bijdrage leveren aan de toekomst van Suriname. Hij roept de regering op om zijn voorstel onmiddellijk over te nemen en benadrukt dat onderwijs een investering in de toekomst is, niet slechts een kostenpost. PHP-assembleelid Mahinder Yogi heeft tijdens het begrotingsdebat 2026 de regering gevraagd om meer duidelijkheid over de gesprekken tussen president Jennifer Siemens en de Guyanese president Irfaan Ali. Hij wil weten welke afspraken zijn gemaakt over visvergunningen, de Korantijnrivier, handel, de veerverbinding en de geplande brug tussen Suriname en Guyana. Yogi merkte op dat de Nationale Assemblée recht heeft op informatie over de uitkomsten van deze gesprekken. Hij vroeg specifiek naar de visserijsector, de status van de brug en de plannen voor de veerverbinding. Ook wil hij weten welke afspraken zijn gemaakt om de handelsrelaties tussen Suriname en Guyana te verbeteren, omdat ondernemers obstakels ondervinden. Suriname staat voor grote economische veranderingen door de verwachte inkomsten uit olie- en gasproductie vanaf 2028. De Inter-American Development Bank, IDB, zegt dat deze rijkdom kan zorgen voor duurzame groei, maar dat hiervoor goede beleidskeuzes nodig zijn. De toekomstige olieinkomsten kunnen 4 tot 5 keer het huidige bruto binnenlands product bedragen, maar bijna 46% van de bevolking leeft in armoede. De IDB raadt Suriname aan om overheidsinstellingen te versterken, te investeren in onderwijs en gezondheidszorg, infrastructuur te verbeteren en het milieu te beschermen. Er zijn ook kansen in duurzaam toerisme en hernieuwbare energie. De komende jaren zijn cruciaal voor de toekomstige welvaart. Ronnie Brunswijk wordt sinds 14 juli 2020 niet meer internationaal gezocht via een Interpol Red Notice. Nederland vroeg om deze signaal te beëindigen na zijn benoeming tot vicepresident van Suriname. Brunswijk had jarenlang een internationale aanhouding vanwege zijn veroordeling in Nederland voor drugshandel. Zijn naam staat niet meer op de openbare lijst van Interpol. Het Openbaar Ministerie bevestigde dat de reden voor het intrekken van de signalering de diplomatieke status van Brunswijk was. De Nederlandse veroordeling blijft echter bestaan en is nog steeds juridisch van kracht. Veranderde omstandigheden kunnen invloed hebben op internationale signaleringen en toekomstige maatregelen. Rohit Gupta, geboren in Suriname, heeft een inspirerend verhaal van een moeilijke jeugd naar een baan bij NASA. Hij groeide op in armoede en verhuisde op jonge leeftijd naar de VS. Hij verloor 2 vaderfiguren en was tijdelijk dakloos in Florida. Op 19-jarige leeftijd trad hij toe tot het United States Marine Corps en hielp bij de opzet van communicatiesystemen na een tyfoon. Na zijn diensttijd studeerde hij terwijl hij 3 kinderen opvoedde. Gupta werkt nu bij NASA aan raketten en is gemotiveerd door de dromen van zijn zoon. Hij is toegelaten tot masteropleidingen elektrotechniek. DNA-lid Mahinder Yogi heeft tijdens de begrotingsbehandeling de regering gevraagd om een standbeeld voor Eddie Jarab te plaatsen.
Jarab wordt gezien als een pionier in de Surinaamse oliesector en heeft als directeur van Staatsolie van 1980 tot 2005 veel bijgedragen aan de groei van het bedrijf. Yogi zei dat Jarab actief betrokken was bij werkzaamheden in het zwampgebied in Saramacca en dat zijn inspanningen Staatsolie tot een voorbeeld maakten voor andere staatsbedrijven. Hij verzocht de regering om dit standbeeld op te richten voordat de eerste olie uit blok 58 wordt gewonnen. Jarab was een van de oprichters van Staatsolie. PL-assembleelid Bronto Somoharjo bekritiseerde het grondbeleid van de regering Santoki tijdens de behandeling van de wet staatsbegroting 2026. Hij wees op het feit dat VHP-bestuurders via stichtingen goedkoop grond hebben verkregen, soms voor minder dan $1000. Somoharjo pleitte voor meer transparantie en onderzoek naar gronduitgifte en conversie. Hij stelde ook dat geconverteerde gronden teruggevorderd moeten kunnen worden als dat in het publiek belang is. Andere parlementariërs, waaronder VHP-lid Dev Sharman, vroegen om de informatie die Somoharjo heeft om mogelijke onregelmatigheden te onderzoeken. Steeds meer kritische burgers in Suriname stellen vragen over de rol van olie in de economie die eerder niet gesteld zijn. Belangrijke vragen zijn wanneer de olieinkomsten binnenkomen, hoeveel dat zal zijn en hoe dat zich verhoudt tot de grote schuldenlast. Er zijn zorgen over de kwaliteit van de instituties die deze rijkdom moeten beheren. Regelingen blijven bestaan die de formele besluitvorming ondermijnen, wat leidt tot een patroon van ondoorzichtigheid. De luchtvaartsector toont ook aan dat politieke belangen de overhand lijken te krijgen boven deskundigheid. Deze situatie roept vragen op over de toekomst en de gevolgen voor de jongere generatie in Suriname. Een verandering is dringend nodig om echte vooruitgang te boeken. President Jennifer Siemens zegt dat de regering verder gaat met de SLM, maar er zijn zorgen over de hoeveelheid gemeenschapsgeld die hierin blijft verdwijnen. De luchtvaartmaatschappij verliest maandelijks miljoenen en er is geen duidelijke toekomst in zicht. Reizigers lijden onder technische problemen en slechte communicatie, zoals een vertraagde vlucht naar Amsterdam. Critici beweren dat politieke benoemingen de luchtvaartexpertise vervangen. De SLM heeft schulden van 110 tot 140 miljoen dollar en vrijwel alle routes zijn verlieslatend. Siemens moet transparant zijn over de financiële situatie. Anders wordt gemeenschapsgeld verspild aan een falend systeem. Trots alleen kan de problemen niet oplossen. De oud-NDP-parlementariër Doekhi roept de huidige regering van Suriname op om zich te concentreren op de dagelijkse problemen van de burgers, zoals dure voeding, slechte wegen en onderwijs- en gezondheidszorgproblemen. Hij stelt dat een regering alleen bestaansrecht heeft als het volk eten op tafel heeft. Doekhi is vooral kritisch op buitenlandse reizen en nieuwe ambassadeursbenoemingen. Volgens hem moet de regering daarmee inperken, zeker wanneer benoemingen niets opleveren voor het land. Wat doe je met een ambassadeur in Marokko, in Israël, in Timbuktu? Vraagt hij zich hardop af. Hij bekritiseert ook de uitgaven van staatsmiddelen en vindt het aantal kabinetsmedewerkers te hoog. Verder noemt hij de Surinaamse nationale tv-zender STVS tekortschietend. Zijn boodschap is duidelijk. Minder praten, minder reizen, minder benoemen en meer doen. De voormalige directeur van de Wegenautoriteit Suriname, Shunandadevi Gopalrai, wordt beschuldigd van het ontvangen van miljoenen Surinaamse dollar zonder goedkeuring van de Raad van Toezicht. Er zijn vermoedens van pensioenfraude met onregelmatigheden rond pensioenafkoop en premies ter waarde van ongeveer 5 miljoen Surinaamse dollar. Dit speelde zich in 2024 af met 4 betalingen van 1,2 miljoen Surinaamse dollar. NDP-assembleelid Tashana Lusje bracht dit naar voren in de Nationale Assemblée
en eiste een verklaring van minister Stephen Tsang. Lusje stelde dat er mogelijk onregelmatigheden zijn bij de pensioenafkoopregeling en vroeg of de informatie juist is. De Raad van Commissarissen van de Telecommunicatie Autoriteit Suriname TAS heeft gevraagd om een onafhankelijk onderzoek naar het financieel beheer van de autoriteit van 2020 tot 2025. Bovendien is schorsing of ontslag van directeur Wendy Yap Ayu aangevraagd. De RVC is bezorgd over ernstig financieel en bestuurlijk beheer. Er moeten ook onderzoeken komen naar financiële afdrachten aan de staat en sponsoruitgaven door TAS. Wendy Yap Ayu, de directeur van de Telecommunicatieautoriteit Suriname, TAS, reageerde op beschuldigingen van de Raad van Commissarissen. Ze noemt deze verwijten ongegrond en zegt dat de problemen begonnen met een e-mail over een quickscan. Ik heb het gisteren in de media gezien voor het eerst. Ik was in eerste instantie echt wel geschrokken en een beetje teleurgesteld. Maar ik heb verder niet te veel gelezen wat op de site stond. Een beetje globaal. En het enige wat in me opkomt is in feite spijkers op laag water zoeken. Maar ik heb niet echt de inhoud helemaal gelezen. Omdat ik ook zoiets had van dit moet ik gewoon met de president bespreken. En als zij vragen heeft en opheldering nodig heeft, dat ik dat daar ook aan haar dan kenbaar maak. Het is begonnen vorige week, waarbij de president-commissaris samen met de secretaris in een mail mij hebben kenbaar gemaakt dat er een quickscan zou komen bij de TAS. En dat er een bedrijf is aangetrokken om die quickscan te doen. En dat ik alle informatie van de TAS aan het bedrijf moest geven, digitaal. En dat de kosten van het bedrijf van de quickscan door de TAS gedekt zouden moeten worden. En toen ik dus daarop vragen heb gesteld van, waar is het contract dat getekend is? Wat zijn de terms of references? Hoe gaat er met de informatie omgegaan worden qua vertrouwelijkheid, geheimhouding? En wat zijn de kosten die verbonden zijn aan het onderzoek, want daar de TAS het moet betalen? Moet ik wel weten wat als directeur wat het gaat kosten. En ik heb geen antwoorden gehad op die vragen. En er is mij eigenlijk gewoon gezegd, ik moet de opdracht van de RVC gewoon uitvoeren. En ik heb dus dat geweigerd te doen, omdat ik als directeur moet ik op zijn minst wel weten wat het bedrijf gaat kosten. Ik kan niet in een bedrijf gewoon een blanco check geven dat ik achteraf een factuur krijg en dan pas weet wat het onderzoek me heeft gekost. Ik heb mijn concerns over het feit dat als eerste ik niet eens op de hoogte weet wat het gaat kosten. En hoe gaat het bedrijf omgaan met de geheimhouding? We hebben ook jaarlijks onze accountantscontrole door een erkend accountantsbureau. En we hebben ook elk jaar een contract met het bedrijf waarin ook staat hoe er met geheimhouding omgegaan wordt, wat de kosten zijn, etc. Ik kan als directeur toch niet alle informatie van het bedrijf gaan geven aan iemand waarmee we niet eens een overeenkomst hebben. En ik niet eens weet wat het me gaat kosten. En daar heb ik mijn bezwaren over geuit. En ik heb nooit een reactie gehad met directeur. Het gaat zoveel kosten en op deze manier gaat het te werk gegaan worden. En dit is de overeenkomst. Ook in de TAS is een interne inkoopprocedure hoe bepaalde uitgaven en contracten enzovoort, hoe een besluitprocedure daarover is. Voor zo'n contract moet er, denk ik, afhankelijk van het bedrag, minimaal 3 offertes zijn. Ik heb geen 1 offerte gezien, niet eens van het bedrijf zelf, die door de RVC is aangesteld om dat te doen. Yap Ayu is niet bereid om goedkeuring te geven voor kosten zonder duidelijkheid. Ze uitte ook zorgen over belangenverstrengeling met Schmidt Finance, dat banden heeft met bedrijven geleid door de voorzitter van de RVC.
De president heeft een gesprek belegd met beide partijen om de situatie te bespreken. ABOP-voorzitter Ronnie Brunswijk heeft zich boos uitgelaten over Emanuel Skeek, de president-commissaris van de Telecommunicatieautoriteit Suriname TAS. Hij vindt dat de Raad van Commissarissen, RVC, zich bemoeit met de TAS-directeur en onuitvoerbare opdrachten geeft. Brunswijk is ontevreden over Skeeks opmerkingen over de vicepresident en vindt dat de president moet ingrijpen. Daarnaast bekritiseert hij Skeeks verzoek om informatie en de korte termijn voor antwoord, wat problemen veroorzaakt. Brunswijk beschuldigt Skeek van opzet en respectloos gedrag. Minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme meldt dat er gesprekken zullen plaatsvinden tussen de directie en de Raad van Commissarissen van de Telecommunicatieautoriteit Suriname. De samenwerking tussen hen is momenteel moeilijk, wat de aandacht van de regering heeft getrokken. President Jennifer Siemens heeft beide partijen uitgenodigd voor een gesprek. Directeur Wendy Yap EU heeft om een onderzoek gevraagd naar belangenverstrengeling, terwijl de raad onduidelijkheden rond de directeur aangeeft. De minister bevestigt dat de raad werkt aan een inventarisatie met externe hulp en roept staatsbedrijven op om hun jaarverslagen in te dienen. De Organisatie van Amerikaanse Staten, OAS, heeft sterk gereageerd op beschuldigingen van financieel wanbeheer en nepotisme rond secretaris-generaal Albert Ramdin. De OAS stelt dat deze beschuldigingen ongefundeerd zijn en geen ondersteuning vinden in feiten. Ramdin, die op 10 maart 2025 werd gekozen, handelt volgens de regels van de organisatie en is niet verantwoordelijk voor de dagelijkse financiën. Externe accountants en interne audits hebben in zijn eerste jaar geen misstanden gevonden. De OAS verwerpt ook kritiek op personeelsbeslissingen en benadrukt dat salarissen gebaseerd zijn op goedgekeurde systemen. De organisatie blijft zich richten op haar taken en de voorbereiding van de algemene vergadering. NDP-parlementariër Aziz Salar Baks heeft vragen gesteld in de Nationale Assemblée over het mogelijk dubbel ontvangen van salarissen door VHP-parlementariër Ravin Raghunan. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, vandaag behandelen wij de begrotingen over het dienstjaar 2026-2027. Voorzitter, de vorige spreker heeft zoveel gesproken. Maar ik wil toch enkele vragen stellen aan de vorige spreker. Volgens de wetgeldelijke voorzieningen van leden en gewezen leden van de Nationale Assemblée mogen leden van de Nationale Assemblée niet tegelijkertijd 2 salarissen van de overheid ontvangen. Desondanks heeft de vorige spreker als ex-schoolleider van US Rambara Misre gedurende de periode van juni tot en met december 2025 salaris ontvangen van zowel de Nationale Assemblée als het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Voorzitter, via u wil ik daarom vragen aan de minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur of de ten onrechte ontvangen gelden inmiddels teruggestort zijn in de staatskas en indien dat het geval is, wanneer dat heeft plaatsgevonden. Voorzitter, de samenleving herinnert zich dat een minister in het verleden, nadat bekend werd dat hij naast zijn ministersalaris ook vergoedingen van de Deviezencommissie had ontvangen. Die gelden zijn teruggestort en daarvan publiekelijk bewijs heeft overlegd. Dat voorbeeld laat zien wanneer overheidsgelden ten onrechte zijn ontvangen, correctie mogelijk is. Voorzitter, ik hoop dat de minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur hierop antwoord kan geven. In elk geval, ik heb de bewijzen van de meneer waarover ik praat. De kritiek komt niet van de oppositie, maar van de eigen NDP-fractie. Met parlementariër Jennifer Vreedzaam, die stelt dat bemoeienis van het kabinet van de president met ministeries verwarring
en een gebrek aan planning veroorzaakt. Dit roept de vraag op wie het beleid van Suriname bepaalt. Vreedzaam merkt op dat ministers klagen dat het beleid centraal wordt beslist, wat hun rol in twijfel trekt. Ze benadrukt ook het gebrek aan belangrijke gegevens bij het opstellen van begrotingen. Haar boodschap wijst op een bestuurscultuur die afwijkt van planning en transparantie, wat het vertrouwen in de regering Siemens ondermijnt. Het budget dat het kabinet van de vicepresident had voor sociale hulp is verwijderd, wat meer dan 100 miljoen Surinaamse dollar betreft, zoals vicepresident Gregory Rusland aangeeft. Kijk, er is altijd een spanningsveld. Vooral nu, als je beperkte middelen hebt, moet je kijken van hoe je die verdeling gaat maken. Wij begrijpen natuurlijk dat willen wij bepaalde zaken doen binnen het onderwijs, dat wij de budgetten moeten hebben om invulling te geven aan wat wij verwachten van het onderwijs. We weten dat er daar grote achterstanden ook zijn. Op dit moment worden die achterstanden ingelopen. We zullen er verder, de begrotingsbehandeling is niet afgelopen. We zijn net begonnen. Laten we kijken wat de discussies met het parlement teweeg brengen en welke richting we gaan, zodat we tegen het eind van de begrotingsbehandeling precies weten wat de stand van zaken is. Met betrekking tot onderwijs, in de relatie daarmee kan ik ook noemen volksgezondheid. Volksgezondheid, zoals ik heb gezegd, we weten dat er daar een heleboel tekorten zijn, een heleboel issues spelen. Als ik gewoon een bezoek breng aan academisch ziekenhuis, dan word ik aangesproken door specialisten, personeel. Iedereen heeft problemen. En wat ik weet als vicepresident, is dat we elke week programma's, projecten van het ministerie van Volksgezondheid behandelen, die tientallen miljoenen tot honderden miljoenen bedragen, die gaan naar de ziekenhuizen, de ziekenzorg. En natuurlijk moet ik me erbij haasten van ja, maar als dat gebeurt, het zijn veel achterstallige betalingen overigens ook. We zien betalingen die van 2022, 2023 niet gedaan zijn, die moeten we nu inlopen. Ik begrijp natuurlijk dat het nooit genoeg is. Maar je moet elke week manoeuvreren. En ik denk dat het ministerie van Financiën doet. Manoeuvreren om ervoor te zorgen dat je toch wel de rekeningen en de verwachtingen van zaken die moeten worden gedaan, om die te betalen. Sowieso moet je weten dat tot ons aantreden er een budget was voor, hoe noem je dat? Sociale hulp en dat soort toestanden. Ik dacht een budget van 100 miljoen. En dat is nu weggehaald bij de vicepresident. De begrotingsbehandeling is nog niet afgelopen en hij wacht de discussies af over de verdeling van de middelen. De afgelopen dagen zijn er op sociale media beelden verschenen van zwaar bewapende Chinese mannen in camouflagekleding in een goudveld in Suriname. Dit maakt de bevolking bezorgd en roept vragen op over hun aanwezigheid. Hey! Aslang, aslang! Wap, wap! Eh, doet dat tak tak mau waka gue kali. Lo me bari. Abu. Tak tak kan mantok man. Luku ja somara luku ja. Bigilanti luku. Klari gue pato. Go. Ai go. Klari. Ada selang puru no, ko bigi saka ada selang puru saka. Ada selang saka abreng. Ay, saka sekali, saka mi brother. Saka. Ay. Wala ka? Is na abdracting for.
finito. Man, di ba man, islame bari, e vi spera amau de tapeleti. E bu pe pito ya so de sutu pa pesia. Ano do lao. De jo okros be mai jangau. Na bigigo janga selang. Janga jat bala. Anga jatude. No gikala astime. Tijdens een vergadering in de Nationale Assemblée heeft NDP-parlementariër Raymond Sapoen de regering gevraagd om uitleg over de beelden en de activiteiten van deze gewapende personen. Ondanks de gemaakte afspraken met Sijin, die goudmaatschappij, en in het verlengde daarvan, voor zover dat direct of indirect daarmee verband houdt, voorzitter, er circuleren zorgwekkende beelden in die area van goudwinning, waar er gewapende nationale of niet-nationals zich daar demonstratief opstellen naar de gemeenschap toe. En ik vraag, minister van Justitie is niet hier, maar ik vraag toch wel de aandacht van de minister hier om hierover uitsluitsel te geven wat de status daarvan is, voorzitter. Dank u wel.